Hallo allemaal, dit is alweer het 17e journaaltje. De herfst is bijna begonnen en de muziek blijft magnifiek. We kunnen eerapjes vandaan komen, mag Joost weten, maar ik wil Erappel en zijn vrouw feliciteren met hun zoon. De beschuit met muisjes en beer komen nog wel. 5 november is première van Altijd Samen. Beppie en haar eigen zien een lange tijd gevolgd en daar is een hele schöne film van gemaakt. Gia Bartels schikte haar clip op. Mishmash, proficiat met het winnen van het Geleens Vastelavondse liedjesconcours. Repje heet eindelijk in de Bob, want Roel heeft eindelijk zijn rijbewijs. Zichum is gekomen met de oproep. Ik zoek voor de cd-presentatie van Zichum, 27 oktober in de Redoute, dat weet je toch wel. Foto's van mannen met ontbloed bovenlief. Niet op een Facebook zetten, maar check het naar info@zichum.nl. Alvast bedankt. Zou ze een nieuw behang aan het uitzoeken zien? Of is het echt voor de presentatie? Fiesta Records komt met Saskia en dit nummer is te downloaden op haar site. En Monsieur Maurice, die liet van zich huren. Milestone komt met de luister CD van Beppie, hoe van een van de nummers een duet is met Jacques Vinders. Jackie Barge komt met een ode aan Tijmenten en wel met 6 nummers. Heb ze nog niet? Rap naar zijn site. Het niks van Marinella Music. Die spaatsel. Zoals bekend zal de CD met de titel Tijd voor Gezelligheid worden gepresenteerd op 2 november in Café Het Vuistje te Bergen ter Beek. De gastartiesten zijn nu al bekend. Dat zijn Nia Scheffer, Henry en Monique, Henry Dame, Claudia Ansel, Randy Rivers, Ricky Lee, Big Benny, Janneke de Roo, John Enter en Jolande Zomer. De entree is €5 en is inclusief gratis CD. Lola Lee en Monsieur Maurice. Het gezamenlijke project van deze beide kanjers staat inmiddels op band. Blonde Lola, zoals het nummer heette, staat 6 oktober aanstaande op YouTube. Gabriella Massa. Inmiddels is Gabriella gestart met de opnames. Niet zoals er vorige keer gemeld wordt, goed het Destiny van Jennifer Rush, maar allereerst My All van Mariah. De zang staat er al op, het arrangement werd in oktober geproduceerd. Wendy Rivers. Ook Wendy's CD komt erop. Ook hiervan zien alle opnames afgerond. De presentatie hiervan is op 14 december aanstaande in Oscar in Overhoven Sittard. Gastartiesten zien Ricky Lee, Richard Bouke, Frank van Etten, Ronald van der Leyen, Big Benny, DJ Romano en de presentatie is de avond in hand van Van Steunis. De CD zelf is een verzameling van alle producties die Wendy uit laten maken bij Marinella Music. En ook na de CD gaat Wendy groen weer. Er zijn er weer nieuwe opnames gepland voor het nummer I Will Survive. Rebecca Schouw. Rebecca is bekend van Popstars 2008. Ze stond daar in de finale en wordt uiteindelijk 7e. Inmiddels is er ruim 100 kilo afgevallen en bijna onherkenbaar. Totdat ze haar stem liet horen. Ze heeft in september Ain't Nobody opgenomen. Deze track, bekend van Chaka Khan, zal ook per 6 oktober op YouTube verschijnen. Corina Sommer. Corina is ook weer de studio ingedoken om 2 nummers op te nemen. Hij heeft onder andere Pia Jansen benaderd om teksten te schrijven. De eindresultaten hiervan zullen hoogstwaarschijnlijk begin oktober te beluisteren zien via YouTube. Paul Weerle komt weer met verschillende nummers van straks eerder aan. Spik en Span hebben al 6 blogs naar een CD-presentatie geschreven en verschillende collega's zien al bekend die komen. La Bamba is ook druk bezig voor hun CD-presentatie op 7 december. Sphinxers organiseert voor de eerste keer het Verentreffen in de Parkstad. 6 oktober CD-single presentatie van Franske. Saskia heeft het laatste nummer gratis te download gezet op haar site. Erik Kruts heeft een vrolijk liedje gratis te download via zijn site. En Jackie Bagge heeft wie normaal alle nummers te download gezet op zijn site. Helaas hebben we voor ook afscheid moeten nemen van iemand. En wel van Gerben Voorjans, oftewel Jerry Foré. Sterkte voor de familie. Beppie Kraft. Hier twee leven in een hemel op eert. Geven nummer, het was dus echt alles weert. Aan ons reizen kunt ooit doch een
want het leven is een lange weg nog heen. En als de zon vandaag vergoot zal ondergaan, heb ik een leven lang kort bij dich maar gestaan. Paul Welen. Que vieren wordt uit als je tweeën door. Dan ligt de als je windig op de tong. En alle jouw beroerd klinkt in ons oren oor. Je wist dat je wat Hollands tussen stond. Sind vier Ungeros kalde aus Sprach. So wie dat früher immer war. Kirchhoy platt, so platt wie platt kann sie. Kirchhoy platt, platter kannst du ja nicht kriegen. Denn in der Stadt, da jede Dämmerung. En in het plat, dat klinkt dat lekker boom. Jackie Barret. Een lekker stukje bloemenvlooi, dat vind ik er niet mis. Maar toch vind ik dat vergespoed wel beter voor mij is. En als mijn vrouw vraagt, leven jong, wat is die kies of spijt? Bedenk ik mich een ogenblik, want ik zeg dan direct, geef niet meer verkens. Daar laat ik niet verhangen. Saskia en Ludie. On the island of my dream, where there's only you and me, playing games of lovers only, on and on 1,000 times or more. When the day comes to an end and that feeling comes again, I love to cherish every moment, all those summer nights I've spent with you. Play for me and let me dream forever. Dance with me. Surrender to the night. Yes, tonight we're gonna sing amore. Ramsey. Smoer op de bak, weer op de deken, een witte kook, wie dik in ze zinken. Gek van de chaos, gek in de kop. Tui op de rem, joh, kom even stop. Wie in het gebeuren en hoe ging het fout? Eerst ging het goed, nu is ze brandhout. Smoor naar de kut, wie in de lampzak. Beu van zichzelf en hartstikke brak. De fut is er weg en de passie verdween. Het oog is gevallen, depressie verscheen. Zeg, hoe ging het mis? Is het misschien het gevoel dat ze neven de pot-ups gemist? Nul naar zichzelf en zeg wat's de dings. Luister op schoot, huur wie's de klinks. Maak van de leven een eredivisie en zeg niet de tekst. Ik wil dat niet meer. Het leven begint met zelfrespect, zelfreflectie. In ik bevroken, wie wil ze leuren? Wat wil ik zien? Het leven begint met zelfrespect, zelfreflectie. In ik bevroken, wie wil ze leuren? Wie wil ik zien? Monsieur Wally. De wereld die draait in een rondje. Ai, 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 ai. Laat je maar horen. Het leven gaat meestal van links naar rechts, maar soms ook van achter naar voren. Ai, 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 ai. Laat je maar horen. Het leven gaat meestal van links naar rechts, maar soms ook van achter naar voren. Tja, met Monsieur Maurice. Gaat niet genoeg,
Ich wilde altijd me en me. Wat ich in handen had, da lag ich mich doch mijn noets bij neer. Het moest goed, dat duurde beter. Ik wou bijna al vergeten wat ik nu dicht had. Ik dacht dat ik alles wel had, maar toen kwam tegen een keer in mijn hart. Het wird nicht te veel, als ich mich in mijn ogen kiekst. Het is de nacht, die blik in stem, wat heel mijn hart verriek. Nee, ik hoef geen diamanten, geen miljonaire tippen, want ik hou van dich. En zolang ze bij mij bist, hebst dich mir dan genoeg, mijn hele hart bemint. Qu'est-ce que tu? Morgen is weer een dag. Het wordt al zo vaak gezegd. Het draait zich om, hou het schwol vandaag. Kus mekaar, goeienacht. De wind die draaide zich voor dich. Het voelt alles los vandaag. Wat zou ze doen? Zonder te weten wat de morgen voor dich brengt. Een tijd vergeet, alles roos langs het door. Niks of niemand noemt zich een tijd. Je houdt nog plannen zat, maar het veranderde op slag. Waarom was ik weggevaar? Het wordt toch nog. Monique Biesmans, Anja Boven de Aard, John Koenen de Jonge, Leni van Leni, Marleen Mols, Raymond Schaat, Meester Martijn, Louise Snijders, Katja Hens, Andy Kronenberg, Alan Power Etje en Tristan Jacobs. Allemaal proficiatbas. En dat je nog heel lang zult leven. Lang zal je leven, lang zal je leven, lang zal je leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Dus nieuwtjes, muziekjes en filmpjes opschikken alsjeblieft. Je schikt het naar paparazzi@gmail.com en het wordt verwerkt in het journaaltje. Op naar november. Volg me ook via Twitter of Facebook.